Ja, beste kijkers, we zitten hier in een levensgrote zaal. We hebben zo'n heugje opgezocht. We zitten hier in Hertheim. En dat is eigenlijk het toesfront van de schermvereniging Elaan. En daar ben ik vandaag even op bezoek. Niet dat we net dachten dat er gesport werd, maar gewoon eens even te praten over de schermvereniging. Over mensen die daar veel betekend hebben en nog. En natuurlijk vooral ook over wie ziet het eruit in de toekomst. Hebben we vergeten te melden namens de schermvereniging. Bestond sinds 1959. En ik heb hier nemen zitten de voorzitter. En de voorzitter die is dat ook al een jaar of 17, heb je begrepen. Ja. Dat is al gaat om voorzitter te zijn van een schermvereniging Elaan. Vertel eens over. Ja, daar kwamen de dag dat Theo Jansen, de oud-voorzitter, ermee stopte. En toen zochten ze een nieuwe. En mijn zoon die schermde toen al een aantal jaren. En toen heb ik die pen opgepakt. En inmiddels doe ik dat inderdaad 17 jaar. En elke dinsdag zijn we hier in de sporthal. Iedereen die kan dus komen kijken natuurlijk. Schermen kent ze vanaf 8 jaar tot 88, zeggen we altijd. Laagdrempelig. Mensen zijn altijd welkom. En met 2 tientjes in de maand bussen al lid. De spullen die kent ze het eerste jaar allemaal lenen van de club. En daarna kent ze de chauffeur nog aanschaffen. Maar dat kan ook tweedehands. Dus het is niet zo dat ze direct allemaal een hele hoop geld hoeven te geven. Want we willen dat ze snel aan het sporten zijn en leuk met kunnen doen elke week. De schermvereniging maakt ook gebruik van de stichting leergeld. Dus voor mensen die een klein portemonnee hebben, die kunnen altijd daar gebruik van maken. Geen misbruik zeggen we altijd, maar gebruik van maken. Dus iedereen kan eigenlijk schermen. Hè? Dat deden we vroeger al, dat speelden we Zorro of ze gaat erger. Maar dat is dan toch nog heel erg zo. Dat gaat vanaf 59 nog steeds. Maar toen ben ze dus in het bestuur gekomen dankzij die zoon. Die duidt er nog steeds schermen. Die schermt nog steeds en die is inmiddels ook schermleraar. Dus ja, die duidt dat nog steeds. Er zit in een beschermde wereld aan, zou ik willen zeggen. Hè? Maar als je nu schermen, ja, voor de mensen toe, hier liggen 3 van die prachtige dingen op tafel. En ik zie die ook binnen zeggen, mijn kleinzoon die gaat binnenkort de brommer krijgen, maar dat is niet van de brommer. Leg eens even uit, wat heb ik op het tafel liggen? Ja, dat is een sabel, een floraat en een degen. Dat zijn 3 wapens die ze binnen deze vereniging in ieder geval gaat op kind leren. En het masker hebben ze altijd nodig, want ze moest zijn gezicht beschermen. Want het is wel veilig allemaal, maar ja, die ogen moesten toch extra beschermen natuurlijk. Dat vind ik altijd verpand als je naar televisie kijkt, zo'n schermwedstrijden. Toen is pas degene die achter dit masker zit, als er het masker afduidt. Dan denk ik, bij hem is het nog weer maar. Dus dat is, ja maar goed, dat hoort er ook allemaal bij. Maar nu even voor de beleving. Je hebt mensen met aan de tafel gepakt. Vertel me eens even, hem, heb je uitgenodigd voor dit gesprek? Nou, rechts van mij zit Maître Theo. Maître voor de mensen toe. Wat maître is, dan gaat weer een trainer. Ja, maître is het Franse woord voor schermleraar. Het schermen komt sowieso allemaal een beetje uit de Franse tijd, uit Frankrijk. En daardoor gebruiken ze ook tijdens het jureren en zo nog veel Franse woorden. Ja. En die gebruiken we natuurlijk ook hier. En dat krijgen de kinderen en ook de volwassenen ook allemaal aangeleerd. En links van mij zit Maarten. Maarten Stasser, die al, ik weet niet wie lang, Maarten. 50 plus. 50 jaar. Meer dan 50 jaar. Dat ik, ja. Hij is zelf natuurlijk als jong begonnen met schermen, maar gauw genoeg heeft er ook bestuursfuncties opgepakt binnen de vereniging. Maarten is een van de weinige dingen die zelfs nog begonnen is bij de kazerne. Dus waar nu het outlet is, daar werden vroeger geschermd boven de hoofdingang. Boven McDonald's. Ja, McDonald's zit rechts en dat was vroeger ook de sportzaal van de kazerne. Loop ik er toevallig in 66 op zijn gekomen als militair in diezelfde kazerne. Dus ik weet hoe ik het over heb, ja? Ja, iedere militair moest minimaal 2 vechtsporten beoefenen. Ja. En daarom is het zo dat er vaak in de stij waar een kazerne is geweest, ook een schermvereniging is. Ja. Later mochten natuurlijk ook burgermannen bij de vereniging komen. Geen vrouwen? Nee, in het begin niet. En wie ik 17 jaar geleden voorzitter werd, waren er ook nog weinig
vrouwen die bestuursfuncties hadden al zeker. Maar ook gewoon schermers. Ja, waren er ook niet zoveel, maar er waren steeds meer. Dan gaan we dadelijk even bij Maarten komen, maar de meter. De is het natuurlijk ook al een paar jaar, of niet? Ja, ik zit dit jaar 40 jaar ben ik meter. Ik scherm wel vanaf mijn 7 al, dus dat is een paar jaar terug. En toen heb ik een opleiding gedaan nadat ik de actieve schermsport gestopt ben. En dat is 40 jaar geleden ben ik dan meter geboren. Geweldig. Maar nu even van mijn beleving gehoord direct en in accent doe spreekt nog steeds een paar woordjes Wierts. Hè? Ja, dat is altijd een prachtige, ik vind het een prachtige dialect. Omdat ik er ook ben opgegroeid ben een beetje. Maar even, bent u ook vanuit de militairen in deze sport gekomen? Ja, precies. Dus pap dat wordt militair. Alleen in de familie worden we met z'n 7. Alleen één heeft er niet geschermd en dat was pap. De rest hebben we het allemaal gedaan. Er zit ook een zus bij die ik heb, die is zo'n Nederlands kampioen geweest. Maar op een gegeven moment is het allemaal minder geworden, allemaal ouder geworden. Alleen ik ben de enige die nog overgebleven is in de schermsport. En u bent de enige die er aan woont? Ja. Van die 6, van die 7? Ja, inderdaad. Ik woon in Wierde. De rest is allemaal een beetje uitgebreid. Maar ik ben nog de enige die nog over is van de schermfamilie. Okay, maar dan wonen ze weer nog steeds? Of nee, Romein? Nee, in Heel. In Heel? Ja. Oh ja, midden tussenin. Ja. Oké. Maar dan heb je een geweldige meter dat hij zo lang erbij is. Dat helpt natuurlijk de vereniging ook. Maar zit er niet ook een gevaarlijke kant aan? Wie uit zit je meter? Ik ben binnenkort 75. Ja. Dus. En zit je de enige meter of die in de zon is onder opgeleid? In de tussentijd hebben we mensen opgeleid hier. En inmiddels heb ik al 2 hulpen. Ja. Die dus allebei ook meters zijn. Schermleraar, maar dat is nog een andere categorie. En die helpen mij met. Dus dinsdagservice en op zaterdagmiddag. Ja. Respect, ik denk een beetje, trek me een beetje. Je hebt in het tweespalt gezeten. We moet ik nu eigenlijk de vrijwilliger van de schermvereniging maken. Als hij al 40 jaar rondrent en die rent die al 50 jaar rond. Dan, ja, dat zou ik willen zeggen. Ik sta zie voor al als vrijwilligers natuurlijk, want... Dat moet ze zeggen als voorzitter, maar dat is ook zo. We zijn een kleine vereniging en we hebben de mensen heel nodig. We hebben best een stabiel bestuur momenteel, al een hele tijd. Maar ja, rondom, als ze een wedstrijd wil organiseren of de wil ze extra's doen, dan hebben ze ook de mensen nodig om de geer. Dus dat zijn vaak ook de ouders die altijd voor ons klaar staan. Die nu al liedjes aan het maken zijn voor binnenkort, want dan hebben we een grote wedstrijd in de Jogerreszaal. Vertel, wat is dat dan? Ja, we organiseren samen met de Boint het Nederlands kampioenschap schermen voor de jeugd. Op 20 en 21 juni. En ja, dat is natuurlijk... Kiekers, heb je dat in de gaten? Kiekers, Hoorloes, 20, 21 juni in? Nee, dat gaat niet. Hier is het te klein. We hebben de Jogerreszaal, 2 hallen. En daar komt gans schermend jeugd Nederland op aan. 20 en 21 juni. Wat een PR voor Romein, zeg maar. Wat een PR voor u. Ja, geweldig. Daar zijn we ook heel trots op. Ik zie het ook aan dich. Ja. En we doen het samen met de Boint natuurlijk. Hè? Want ja, we kunnen dat niet zelf. We hebben allemaal attributen nodig en materialen die de Boint ook in haar eigen bezit heeft. Waardoor dat voor 15 luipers in die zalen kunnen liggen. Zodat er 15 keer 2 schermers tegelijk kunnen schermen. Wat een organisatie nog. Nou, je hoort van ons, dat is heel veel voor de vrijwilliger. Maar dan hebben we ook nog het Nederlands kampioenschap voor de jeugd op 20 en 21 juni in de Jogerreszaal. Steeds genoteerd. Dan ga ik even naar de eerste kant. Ik kom vanzelf weer. Ja, Maarten, dit ken ik al. Daar leef ik nog net niet meer in de korte box. En ja, dat doe net wel. Maar doe best toen een van de jongste leden geweest in de tijd bij die schermvereniging. Ja, dan wonen ze net iets van de kazerne af. Ik hoefde maar de mer durven te steken en dan was ik er. Ja. En ik ben of in de lagere school of de eerste helft van de middelbare school ben ik begonnen met schermen. Dus ergens halverwege de 60 jaar geweest. En ja, wat trok de eigenlijk aan de schermen? Vertel eens even. Wat ook jeugdig elan, of wat trok het eigenlijk? Ik heb dat dus ooit bij een vriend op de televisie gezien, want toen hadden we nog geen televisie toen dat tijd. En dat heeft me altijd geboeid. Het was op het Statieplein nog het VVV-kantoor. Ja. In het midden van het Statieplein. Vorige week toevallig in de laatste uitzending werd er nog even gesproken. Die mevrouw die daar ooit begon met werken, had ik toen in het uitzending, in het keertje. Ja.
En die wisten niet wat schermen was. Dus toen heb ik het uitgelachen wat dat voor een sport was. En dat was, volgens de dames was dat niet een remuun. En toen ben ik er uiteindelijk toch achter gekomen dat het op de kazerne was. Heb ik contact gezocht met adjudant Dolmans. Dat was de militair die toen meter was van de club. En ja, toen is het eigenlijk mee begonnen. Margot Silkes was toen ook van mijn leeftijd. Ze was een beetje twee, zo'n beetje begonnen. De rest was allemaal toch al gauw een jaar of 5, 6, 7 jaar als 4-2. En toen ben ik eigenlijk in de jaren 60 begonnen. En dat heeft geduurd wie ik op Korsel, zo in Eindhoven, ben ik toch gaan schermen. Nou, daarna ben ik in Edinburgh terechtgekomen in Schotland. Ben ik ook op 2 schermclubs gezeten. Toen ben ik weer teruggekomen naar Nederland en het eerste wat ik gedaan heb is contact gezocht met Elan. En ik ben niet meer actief schermer, maar ik ben wel nog steeds redelijk goed betrokken bij het rijden en zeilen van de vereniging. En dan een voorzitter geweest, begreep ik. Hè? Want ik kan me herinneren dat ik nog eens prijzen uitgereikt heb die in de sport gaan. Toen was ik al voorzitter. Ja, ik ben Noorderheind heet Corine Aerts, dochter van ook een voorzitter van de club. Die hebben mij toen erevoorzitter gemaakt. Ook dat nog. Ook dat nog, ik kan niet op. Ja. En ja, sinds mijn jeugd, dus een jaar of 50, 54 jaar ben ik erbij betrokken, bij de scherm aan zich. Maar door die bloot, daar zit Elan DNA in. Ja, dat is vanaf mijn jeugd ben ik bij Elan en dat zal eigenlijk wel, als ze me nog steeds kunnen gebruiken, blijf ik erbij. Ja. Dat is zo geweldig. Ik begreep ook dat er nog steeds wat prijzen zijn die jaarlijks door hem nog gegraveerd werden en mogelijk nog gesponsord werden en nog een oorkonde erbij. Ja, dat is ook een beetje een taak van de erevoorzitter, vind ik. En zeker als dat ook nog die creativiteit ten goede komt. Ja, en de metre, ja. Die heeft dus 2 assistenten. Is die zoon ook een van die assistenten? Ja. Sam en Dirk hebben allebei bij de Boyens de opleiding gevolgd. Allebei zonen van dich. Nee, oh, wat zeg je? Ja. Hier binnen de schermvereniging is er momenteel Kinja Noes en secretaris. Ja. En samen met Inge Schuren van de gemeente hebben we dat kunnen regelen. Dat de gemeente er ook een stukje aan financieel aan uit bijdragen, zodat die opgeleid werden. Dus de clubondersteuner Inge. Voor de mensen die dat niet weten, we met Inge Schuren. Clubondersteuner, mede-organisator van de sportgala. Ja, Inge Oetlinnen. Inge Oetlin, dan weet ik altijd wat te vinden, moet ik zeggen. Het mij ook wel als er echt het leukste doen is, dan doen we ook altijd met vanuit de gemeente. Maar ja, de gemeente heeft er toch voor gezorgd dat ze die opleiding grotendeels betaald hebben. Waardoor dat het niet zo nadrukkelijk op de vereniging financieel, waardoor dat we wel voldoende mensen hebben om les te geven. Want ja, het is niet wie bij voetbal, dat ze gewoon een putje kunnen gaan voetballen. We moeten echt gecertificeerde lui aanwezig hebben. En anders mogen het er niet geschermd worden. Dat is een regel vanuit de Boyens. Ook in verband met de veiligheid. Het is natuurlijk toch nog altijd een sport met een wapen. Dus we moeten altijd zorgen dat we daar zorgvuldig mee omgaan. Dus we zijn heel trots. Ja. Ja. Ik wil net zeggen, ik zei Elan, maar het is Elan als ik als voorzitter mocht spreken. Maar even, heb je die cursus voor je ook betaald gekregen? Of moest je dat nog goed eigen test? Die heb ik helemaal zelf moeten betalen. Dat heb ik toen in Arnhem moeten doen. Ik moest elke keer van, ik woonde toen nog in Weert. Moest ik van Weert uit naar Arnhem een bezoeken weken. Ja. Dus ik heb het zelf niet betaald gekregen. Ik heb het gewoon. En de eerste keer dat ik dus bij de schermvereniging word bij Maarten nog. Toen kreeg ik 35 guien. Ja. voor het helpen en voor het meterschap. Ja. Dus, ja, het vrijwilligers, ja, het vrijwilligers zijn, ze hebben al gezegd, voorzitter, eigenlijk Carolien moet ik zeggen, eigenlijk een beetje, ja, ze werden steeds zeldzamer. De Veerdonersprogramma nu per jaar, misschien een paar jaar, maar we komen steeds Ajalu tegen die 50 jaar of 60 jaar, we hebben er zelfs een voor de Kamer gehad, die was bijna 93 jaar geloof ik. En dan denk ik, ja, het is fantastisch dat die mensen het doen, want die kennis die ze hebben, en of dat nu de kennis is bij Maarten als voorzitter, oud-voorzitter, of die kennis bij Dig, 17 jaar, want toen vlak hij zelf ook maar even weg. Maar ook te meteren met zijn meer dan 40 jaar, dan denk ik, ja, die kennis moet wel blijven. Fijn dat die jeugd er is, en die moet dat ook zeker doen. Maar dezelfde beleving, u ziet zich toch een paar over de weg. En zeker zo'n kampioenschap nou, Remunio, of niet? Ja, met alle vrijwilligers en de trainers zijn we daar, ja,
wekelijks mee bezig in ieder geval. En ja, daar gaat stiekem toch veel tijd in zitten om alles goed geregeld te hebben. Ook al duidt de boeit natuurlijk ook het een en het ander. Maar ja, regionaal hier in de buurt moet ik met haar alles regelen. Van, Maakt de boot nog niet te groot, hè? Dat zie je voor jezelf niet weg. Want de boot kan het niet organiseren als je niet meer doet. Maarten, is er al eerder een keer een groot kampioenschap hier geweest in Romein? We hebben toen de tijd, in de jaren 70, 80, hebben we de eerste keer de Limburgse kampioenschappen georganiseerd. In de oude Jogereshal. Dat was toen nog met mijn vrouw als penningmeester, mijn vriend Norbert van Doorn. Dat was secretaris en ik zag de gek was voorzitter. Hebben we toen voor de eerste keer de Limburgse kampioenschappen in Romein georganiseerd. Dat hebben we 2 of 3 keer gedaan. En toen was de club op een gegeven moment niet meer in de bemacht om door het kleine aantal leden om dat nog een keertje te organiseren. Dus dat is langzaam maar zeker het weggeëpt. En dat heeft te maken met het feit dat de intensiviteit, die eigenlijk niet naar het schermen geeft, maar naar het organiseren van. Het organiseren van en het toentertijd geringe ledenaantal. Ik heb voorbij geschermd op een gegeven moment op de kazerne wie van met 3 man samen waren. Inclusief meteren. Dus dan kunnen ze nog gewoon dat ze dan niet zo gek veel kunnen organiseren met 4 man. En hoe? Voorzitter, wat heb je nu? ja, dat varieert tussen de 24 en 30. Dus we zijn echt wel een kleine vereniging. Nou, want ja, een vereniging toch? Ja, goed. De Voine zit in Eindhoven en Noord-Zuiden, in Heerlen en in Maastricht. En die hebben ook ongeveer hetzelfde aantal leden. En veel werken samen ook nog met een aantal Belgische schermverenigingen. En daar organiseren we ook wedstrijden samen. Okay. Zodat die kinderen in ieder geval regelmatig aan een wedstrijd kunnen deelnemen. Want dat is natuurlijk toch altijd wel leuk. Meter, ja, dan hebben we dit soort mensen, hè, die wat, zie je zei het al, hè, we hebben er 24. Maar het is natuurlijk ook zoveel aanbod op de sport. Vroeger was het alleen maar voetballen of judo, zal ik maar zeggen. Maar, en toen speelde dit soort sporten, toen was tennis dan eens interessant. Die speelden eigenlijk maar een kleine rol. We werden ook niet zoveel, nu voor een sportbureau, hè, Romein, Ja. en die proberen alles toe te dragen. Maar wie ziet hier de toekomst? Als Nou, we moeten aandeel die we houden en in de toekomst ook. En op deze manier krijgen we ook die aandacht, gelukkig. Ja. Maar we moeten er echt veel aan doen om de schermen te krijgen. Want na verloop van tijd, als we wat ouder werden, zo in de 18, 19, en dan gaan ze studeren, dan gaan ze naar Delft, en dan gaan ze naar Leiden toe, en dan ben ze weer kwijt. Dan moesten ze weer nieuwe aanwas kunnen krijgen. Ja, maar dat geldt voor alle sporten. Dat alle is je zeggen. Ik bedoel, dus- nou is de jeugd, Romein van Leut, dan is ze voetballen best hem kwijt en maar de best hem ook een schermen kwijt. Maar ik heb respect voor u dat je er al 40 hebt, maar ik heb ook respect voor Maarten. Die ondanks zijn lichamelijke tegenslag zich toch een vreemdheid gaaien en nog heel trots in zijn schermjasje rondlopen Ja. als erevoorzitter. Maar ook een heel bijzonder dat er een vrouw in de scherm hebben. Zeker de eerste vrouw die ooit voorzitter werd in dit gezelschap. En Romein wel, maar ik kan dat niet garanderen voor heel Nederland. Dat weet ik niet. Nee, maar je zegt al Romein wel. Ik ken me ook. Het is eigenlijk een mannensport. Hè. Ik bedoel, ja. Militaire sport, hè? Dus dat waren alleen maar mannen. Ja, ja. En dan zeg ik, ja, dan zit die de vrouwelijke dag dan ja neer mij, die dan als eerste vrouw in Romein een vereniging voorgeeft. Ja, dat is ook wel een bijzondere. Ik begreep dat ze aan de telefoontjes hadden, de bus laagdrempelig. Toen knalt ze gewoon tegenaan. Toen zei ze, ik breng 2 mensen met Maarten en Theo. Ja. En zit er, maar ik weet eigenlijk niet goed wie hem allemaal nog meer genoemd zou kunnen worden. Maar we zouden zien, ik moet geloof ik de zaal vol hebben. Nou, dat denk ik wel. In de loop van die 17 jaar hebben we altijd goeie vrijwilligers aan mijn zie gestangen. En die zijn ook altijd bereid om voor de vereniging klaar te staan. En dat waarderen we ook heel erg. Dat is gewoon geweldig dat als ze samen gaat thuis, dat toen een groot positief stuk kan komen, dan maakt ze de schermvereniging weer zichtbaar. En mij een beetje trots natuurlijk. Ja, wat is toch zonde als ze 1 keer per week immers op de televisie krijgt, op kanaal 44. Die het uitstraalt, die trots is op de vrijwilligers, op de erevoorzitter, op de meteren. Dan hebben we de voorzitter van Elan en een schermvereniging die op 20 en 21 juni het Nederlands kampioenschap voor de jeugd organiseert in de Jogereshal. Ja, weer een geweldige week.
En dat Noorderkoninginnedag zitten vrij in een zaal. Nu, heb je toevallig ook een vrijwilliger in uw vereniging? Of heb je die ergens anders? Of je vindt dat je iemand gevonden hebt, die ook een keer in een zundje zat moet weren. Laten we dus weten, de fly van de heerschap zit klaar en het bloempje van Ummer Likkeloor. Mocht ik en u vragen om het bloempje uit te reiken en Maarten en de fly niet en Maarten, want hij mocht het niet hebben. Die geven gewoon een Theo. Maarten, Carolien, bedankt. zeer gewaardeerd. En hartstikke Ja, gedaan. bedankt. Ja, En, gedaan. Wat prachtig. alsjeblieft. Dankjewel, kom hier. Oké. Dankjewel. Dat kennen die gehoord, die erevoorzitters. Hè? En de fly hebben ook, ja, die geven dan aan de meter, die al 40 jaar met lup. Ja, zeker. Dank voor alles, hè. Het is geen weer te fly, hè. Het is er een van heerschap, maar heerlijke fly. Kijk, ook die meters die kussen, hè. Ja, de dijken zijn gekruist, of je moeten we dat zeggen niet, hè? We sluiten dit programma weer af, beste u, met dank aan onze cameraman Perry, maar ook zeker dank aan deze mensen die een schermvereniging al jarenlang op de kaart zetten. Deze man al over de 50 jaar, de meter al over de 40, maar zelfs de vrouwelijke voorzitter 17 jaar met veel steun van heel veel vrijwilligers binnen Elan. Tot de volgende keer zou ik bijna zeggen. Heerschap en bakkerijheerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.